Janssens? Nee. Dat is ingeleverd bij Lawrence. En dan heeft Khalidi wat ruimte. Kiest meteen voor die lange bal voor Mundel. Die wacht op steun. Mundel naar binnen trekken, trappen en de goal voor SL6. Mundel na iets meer dan 9 minuten voetballen. Voor de verre hoek, knap hoor. En dan scoort SL6 eindelijk nog eens in deze competitie. Nog maar het vierde doelpunt van het seizoen. Quintero. Hendricks. Sabor naartoe. An legt klaar en dan trappen maar Alessio Stalens. En een goede redding van Epolo. Sabo was de man die de bal als laatste raakte. En daar dan toch An, nee. Penalty, zegt Pirard. Protest bij de jongens van Standaard. Eerste gele kaart. Hij is de bal op. Hier tegen Nubiaan. En dan is er de fout van Thiago da Silva op Hendricks. Niet lukte. En dat is scoren. Van op de stip met Epolo tegenover zich. Suleiman An voor de 1-1. En via de paal binnen. Hoho, dit scheelde niet veel. Ja, binnenkant paal en binnen Suleiman aan. Nog eens kijken. Epolo kiest de goede hoek. En had misschien die bal nog. Daar is de voorzet. Niet hoog genoeg. Galidi opgejaagd. En daar dan de goal van Volanschot. Nee. Uitstekend gered door Epolo. Galidi, goed voor Mundel. Gaat hij nog eens trappen? Mundel naast. Pirard formeel meteen gebaren van nee. Mundel. Ja, knap voorbij Hendricks. Mundel nog eens trappen en de redding van Miras. Nieuwe poging van Mundel. Het slotkwartier is ingegaan. De eerste corner in de wedstrijd voor SL6. De kopbal en gered van de lijn door Braken. Quintero. Nee. Soms willen ze het gewoon te snel doen. En maken ze het zich te moeilijk. Hier is Mundel. Mundel op doel af. Mundel voor de 2-1. Mundel. Wacht te lang. Dat je dacht, hij wacht te lang, kans verkeken, moment voorbij, scoort hij zijn tweede van de avond. Van Schuurmans binnen, Romain Mundel met de 2-1. Makembo jaagt op Quintero en die vindt Braken, dat is een goede bal hoor. Braken, Braken en de redding van Epolo. Mathieu Epolo. De bal krijgen ze niet weg, maar dan maakt Pirard een einde aan de wedstrijd. SL6 wint met 2-1 van Deinze en verdubbelt zijn puntenaantal.